Schootfotografie. En vorig jaar hadden we een Google Act. En ik heb gezegd, ik ben zelf ook een verdienstelijke goochelaar. Ik goochel de hele dag. Dus ik denk, dat doe ik zelf. Ik ga goochelen. We hebben hier 3 schermen. En je hoort het al. Achter een van die schermen steenemers. Maar ik ga zelf niet kiezen moddersteed. Dus ik ga het publiek als hulpleeg inzetten. Hoe denk je dat er steekt? Groen! Groen! Wij denken groen. Ja, ik ga het proberen. Wacht even. Ik ben zo truc. Even wachten. We worden langer zo, ik zie dat niet. Dit is heel erg worden. Ja, dat is die kanaal met hem. Moet ik toch met houden. Goed. Het wordt niet groen. Nu hebben we 50% kans dat we geen prins hebben gedaan. Rood! Op! Hier gaat het weer. Zo, wat wordt het? Rood of geel? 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 Kom maar geel. Kom, is vast. Vind je goed, hè? Dat is zeker. Het gaat nog goed. Dan moet er natuurlijk achter het watch komen. Ik hoop op watch kop. Convocatie even pakken. Ik ben God vergeten, daar liggen. Dat gaan we lezen. En het hoogste nog. Daar gaan we. Convocatie. 18 november 2023. De Wieseraad van Vastelovens Vereniging de Schootvatten heeft besloten moeten roepen. Jonkheer van Sint-Jan tot de Kloes, baron van Huid tot Zuid, ridder van de Duitse Orde en graaf van Spaans-Nerberg, hertog van Klein-Europa, marquise van de Biezenhof en heer van het Pleinkoes en als prins 2023-2024 van de Schootvatterie, prins Guillaume de Nuster! Ja, Guillaume. Dus deze dan. Kaal. Maar ik ga een vraag inbrengen. Ik hoop dat
dat de mannen in het groen klaar staan. Kijk, dat is zo echt werkelijk door. Stel kukens, man. Doe die heisje aan. Dat is ook allemaal een rijboog, of niet? Jazeker. Hier ook. Ja, Guillaume. Voordat als die proclamatie is voorlezen, eerst natuurlijk te gaan leggen. En we gaan beginnen met de Joie Cape. Lex, meneer de voorzitter. Breng goed. Prinsenketting. En goed. De Joie Prinsen medaille. En goed. En dan de steek met veren. Allerlaatste de Joanne Scepter. Die schrijft voor euch Prins Guillaume de Eerste. En hoe was het weer? Proclamatie voorlezen. Ik ben getogen aan de blues en soos van Dion. En het is voor de boor van jeugdprins Patrick de Eerste en ben ik al gezien wie ik mocht. En daarom zou ik op een waardige manier de heren over de soos voor drie. Met wie de lied spreekt. Getogen aan de blues met de soos van de tempel van mijn nieuws. Door leer ik iedere vaste normen doen. Over vaste normen, broodschil en heel veel schreeuwen. Vers geschreven, dat ken ik wel. Het leeft hij met veel kabaal. Maar nu stek ik al mijn energie in de soos voor drie. Dus ga erop en vies afwegen met spas, plezier en muziek. Soos voor de alarm! Ja, Guillaume, maak er een fantastische tijd van. We gaan veel spas en plezier maken. En voordat dadelijk het laatste optreden begint van La Bamba, we hebben nog eventjes. Zetten we een stukje muziek op en ik kan Stig fijn de zaal in en ik kan Stig lekker door iedereen laten feliciteren. Dat lijkt me een heel goed idee, toch? Dan wil ik wel vragen dat de raad als eerste de binnen afgeeft en ook de jeugdprins en jeugdprinses
En kan ik die alvast feliciteren.